We're here at Plage Blanche, the white beach, one of the desolate beaches of southern Morocco. And they start with a 25-kilometer stretch flat out on the beach. We make them start 5 motorbikes next to each other, and the cars 2x2, the trucks 2x2, so it's going to be a nice competition already from the first minute onwards. Afterwards, after these 25 kilometers, they turn left into a beautiful canyon with dunes on one side, rocks on the other side. They drive to the Wet Dra. It's a long stage, it's a serious stage to start with, but a very beautiful one. 400 kilometers, not a fast stage, so it will take them, they'll just make it for sunset if they don't have any problems. As soon as they've got problems, they'll be arriving after sunset. Kim de Rijker, gefeliciteerd. Eerste etappe-overwinning binnen. Ja, dank u wel. Het was een beetje onverwacht. Ik heb een beetje moeten zoeken naar mijn ritme in het begin. En ik denk na 120 kilometer dat ik mijn ritme had gevonden en de motto had leren kennen. De keer dat ik dat onder de knie had, ging het eigenlijk vrij vlot. Ik kon ook goed mijn tempo rijden dat ik gewoon ben. En ja, best wel een pittige etappe geweest. We zijn in de start was alles zeer goed en achter kilometer 55 hebben we een rots geraakt, waardoor onze stuurstang gebroken was. We hebben dan een beetje moeten MacGyver doen en achter toch een klein half uurtje zijn we terug naar de route gereden. Weer rechtdoor kon ik wel tot 100 per uur rijden, maar vanaf dat het een beetje draaide moest ik krap inhouden, want het schrikt natuurlijk dat er iets zou misgaan. It really was a hard stage. You know, at least the half part of the stage was like dinosaurs' teeth on the floor, a lot of stones. In general, I enjoyed the stage. The road book was perfect from my point of view. It was difficult, the navigation, because in a lot of cross you cannot see exactly the tire tracks. It's a long day, a hard day for us, very different of the Portuguese Championship races, but all good. The Mocha stay very, very good. Op het strand ging het goed en toen kwamen we off-piste en hadden we een probleem met de versnellingsbak. We hebben een half uur stilgestaan. Toen hebben we een ander programma erin gezet. Maar dat ging wel, dus we hebben iedereen weer ingehaald. Maar ondertussen hebben we ook 3 lekke banden gereden. Ja, die stenen, en ik heb gewoon op 80% gereden. Maar de banden hielden het niet. En ja, niet alleen bij ons. Er staan motorrijders, quadrijders, auto's, dat is zoveel stuk. Ja, mooi over het strand, echt prachtig. Daarna gingen we een wadi in, maar ik dook op een rotsblok. Ja, die won, dus 2 wielen gebroken. Heel veel grote stenen, kleine stenen, hele mooie paden. Maar er lagen hele scherpe stenen langs de zijkant. En ja, eerste dagje genieten. Oh, dit is wel bijltjesdag al hoor. Ik heb best wel wat auto's zien staan. Dit is echt een, ja, zoals ik al zeg, een Dakar-waardige. Het paasverhaal, dat is een christelijk verhaal, is het niet? Het paasverhaal? Volgens mij ging die de lucht in. Dan is die verwezen zeker. Nou, we gaan eitjes bakken op de motorkap, denk ik, morgen. Je hebt eerst Witte Donderdag. Is het niet dat hij herrees vanuit maandag, dat was de kruisiging? De klokken van Rome brengen chocolade, de paashaas. Wat heeft dat eigenlijk met Jezus te maken? Morgen gaan we onze eigen leiders weg in. Maar in ieder geval wil ik iedereen in Nederland hele fijne paasdagen wensen. Vrolijk Pasen allemaal!